Yo mensen, what up, Larsje of Twipe Larsje, vandaag weer een nieuwe commentary en gameplay. En het is eigenlijk geen gameplay, het is mijn stats en classes video. Want stats doen er, ze doen er nog niet echt toe, maar whatever. Ik laat ze gewoon zo meteen zien, maar het is eigenlijk meer voor de classes. Heel veel mensen vragen daarom met welk wapen ik speel, bla bla bla. En misschien weten jullie het al, ik heb gisteravond een wereldrecord gehaald. Dat is een 134 kill game met specialist. En Mike had in diezelfde game 96 kills. En nog wat andere mensen hadden 70 kills. En het was echt een sick game. Dus dat is wereldmeeste aantal kills met specialist. En die komt er binnenkort ook aan. Maar ja, natuurlijk classes, wat heel erg belangrijk is natuurlijk om dat soort scores te halen. Die ga ik nu even aan jullie laten zien. Zoals jullie kunnen zien, rechtsboven heb ik 152 squad points. En ben ik eerst precies level 36. Dus ik heb flink genoleg dubbel XP. Dat helpt natuurlijk heel erg mee. Dus ja, dan gaat het ook hartstikke snel. Maar ja, met de eerste klasse beginnen we. Dat is de Honey Badger. En met de Honey Badger zit er al een ingebouwde silencer in. Dus dat is heel handig. Daarnaast zet ik er een grip en extended clip op. Soms verwissel ik dat met Red Dot Sight, extended clip, maar dit vind ik toch wel een van de chillste. Dus gewoon met grip en extended clip. Attachments die tellen niet mee voor het aantal punten van je perks en dat soort dingen. Ik gebruik geen secondary, lethal of tactical, want daarmee, omdat ik die weg doe, krijg ik 3 extra punten voor mijn perks. En de perks die ik gebruik zijn Ready Up, Stalker, Quick Draw en Focus en Fully Loaded. Fully Loaded gewoon puur omdat ik niet andere wapens op wil pakken en gewoon met genoeg ammo wil beginnen. En dan met specialist unlock ik Slide of Hand, Ping. Ping is als je een enemy killt, komt er een soort van portable radar over de plaats heen waar jij hem hebt gekillt. En dan zie je of daar in de buurt nog meer enemies zijn. Dus dat is heel erg handig. Daarna ICU, dat is sneller health regenerated. En dan voor mijn specialist bonus heb ik Dead Silence, Scavenger, Amplify en Hardline. Dus dat is gewoon voor sound horen, extra ammo. En dat ik mijn campsite eentje eerder heb, dus 24. Dan gaan we naar de tweede klasse en dit is een hele tweede klasse. Deze, eigenlijk moet ik deze vervangen met Muzzle Break. Dat is iets chiller, maakt het wapen iets sterker. Maar het is een Vapper, het is een submachine gun. Ook mannetje, grip en Muzzle Break of silencer, dus maar wat ik zelf heel chill vind. En dan eigenlijk gewoon precies hetzelfde qua specialist. Ik vind dit voor bijna elk wapen het meest chillen wat ik kan hebben. Dus er is niet zo heel veel veranderen aan de MSBS. De MS Bullshit. Want dit wapen is te overpowered. One bombed mensen op close range. Two bombed mensen across map. En ik heb hier een Red Dot Sight en ook een Muzzle Break op. En dan gewoon weer dezelfde perk. Oh nee, niet eens de perk. Wat ik heb is Slide of Hand, Ping, ICU, On The Go, Off The Grid, Scavenger en Hardline. Het is ook een mannetje in de klas. Ik denk dat ik die specialist maar even weer moet veranderen in wat ik bij al die andere klassen heb. Maar zo is die ook wel chill. Dan gaan we door naar de AK-12 klas. En de AK-12 is een beetje het wapen. Als ik niet echt goed ga, dan pak ik deze gewoon. Want dit is eigenlijk het beste wapen in het spel naar mijn mening dan. Op close range is die man sterk. Op long range heeft hij geen recoil. Het is gewoon een fantastisch wapen. Ja, grip hoeft er in principe niet echt op. Maar dat zorgt gewoon dat het een laserbeam is. De perk setup is ook eigenlijk precies hetzelfde. En ja, het is gewoon chill zo. Dus gebruik die klasse sowieso. En dan heb ik nog één sniper klasse. Ik vind quickscope in dit spel echt super leuk om te doen. Sniper gewoon een lekker gevoel geeft het. En ik heb er alleen, hoe heet zo'n ding? Chrome Lined of zo. Ja, Chrome Line zit erop en dat helpt ervoor dat je meer damage krijgt. En hier gebruik ik support op omdat ik niet enorm hoge schiks kan halen met sniper. Ik heb één sniper camp gehad, maar daar blijft het ook bij. Dus dit zijn voor mij de beste klasses. Dit is mijn favoriete wapen, de Honey Badger. En gebruik deze klasse sowieso maar een keer. En probeer maar of ik er iets mee kan halen. Ik denk het wel, want dit zijn gewoon de beste klasses naar mijn mening die er zijn. Dus dan gaan we nog even snel door naar de stats. Dus ik heb een 2.29 win-loss. Ik ga niet echt heel erg voor de win aan het begin wel, maar daarna niet echt meer.
kunnen omdat ik er geen zin in heb. Omdat het pups is en we hebben gezien om heel erg te draaien voor de win. Kills. Ik heb al 7500 kills, 2x33 KD, 37 streak. Dus ja, het is niet heel erg slecht, maar het is ook niet het allerbeste. Dus that's it, denk ik wel. 1 dag en 12 uur speeltijd, best wel no-life, maar ja, whatever. Dus, nou ja, dat zijn mijn klasses. En ik hoop dat jullie hiervan hebben genoten en iets hier aan hebben. En ik zie jullie de volgende keer. Adios, amigos.